De heer Ozinga, zit u jou nog alle dagen wel zeilen? Ja, er gaat net een dag voorbij. Had ik de hele dag druk bezig was, ben achter even tekenen. Waar komt dat creatieve nou bij? Ik denk van mijn mem en die haar huid. Dat denk ik. Ja, als wij hier zo onrieden komen, dan zie ik een boerenpleert. En dan verwacht ik ben een boer, dan verwacht ik net zo gauw hier die jaren mooie kleuren onder de gong is. Nee, ja. Ach ja, vroeger joegen we de kei je appelvetels. Afvalproduct van die appels. Nou, en daar maak ik wel beeldjes van. Jo, hebben we nou geen kei meer? Daar zit hier voor in de tuin, maar iets van plastic. Ja, nee, troziekte. Ben ik stappen. Dit is de afdeling van in kaarten die ik teken. En waaien en versturen. Ik mag heel graag boetseren. Dit zijn de schilderijen van mijn mem. Dit is houtsnijwerk. En vooral hertjes vind ik heel mooi. Dit is de werktafel. Kan ik lekker werken. Hoeveel uur werk hebben we hier wel net te staan? Nou, dat valt reuze mee. Dat valt reuze mee. Ja. Ik ben dus eigenlijk in 2004 of 2005 echt begint. En je doet alles met plezier en dan kan je een soort van. Nou, ik dit zo zie, dan ga je in zoals je tijd, ga je aardig onder de gong geweest. Ja, ja. Nee, maar stilzetten zeg ik het alles. Nou. Je houdt het jou ook een soort van bevrediging. Want je Ja, zei al beslist. van, ik ga ziek best, ik kon net mijn borkje. Beslist. Ja, dit is ook iets. En dit komt dan samen in jouw holle en dan... Ja. Ja. Ja, dan ben je al even bezig en weet je eigenlijk net dat we er zal. Is dit iets wat jou meer mee zijn onwarriede zoenen? Lekker creatief onder gaan? Ach, als je mee met wat dat mooi vindt. Net wat, ja, in het werken is het een kwestie van je moet het dwam. Maar na je vrije tijd, dan moet je het dwam wat je mooi vinden. En net zo dwam waar je niks om vinden, dat komt net goed. The most beautiful sound I ever heard. Maria, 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 Maria. Ik wie met de tuindwaande en nou ja, van die kwam het oor. En mij de stintjes wat creatief dwanen west en dit wie het eindproduct. Ja, en dan ga je in één keer een mini-grad met Mariabeeld in je tuin. Ja, precies. Ja. Een mini-loeres wordt het al meer. Ja. toch te vreun. Had het ook nog een diepere budgetting of is het vooral voor de lol? Echt voor de lol, dat moest net te serieus nemen vanzelfs. Maar ja, ik ben wel katholiek vanzelfs. En ja, ik hou wat met Maria, dus het is voor mij ook wel een plakje van rest en bezinning. Ik vind wel, ik ben er wel tier geweest mee. All the beautiful sounds of the world in a single word. Ik ga hier bovenop houden een kruidentuintje maken.
Dus ik heb wel zin, verskaat kruiden die hier staan. Dus ja, dit is eigenlijk wel een mooie plek om het zo groeien te laten. En groeit het goed? Het groeit poelbest. Ja. Ja. Zou dat ergens terug komen? Ik weet het net, misschien. Is dit het altaar voordat het boeten rijnt? Voor het boeten rijnt, ja. Ja, dit is wel mijn plek waar ik echt even een keer opsteek en nou wel even tot rust komen en even mijn moment gaan, ja. En die kwam ik op een rommelmarkt Peerlintje in. Jezus hij op een rommelmarkt kocht. Jezus in het verkeer, ja. Ja. Steen je daar vaak in vertrouwd? Ja, alle dagen als morgens van bed al komt, dan zorg ik wel even naar buiten tuin. Dan is het wel het eerste wat zorg vanzelfs. Ja, en hebben ze dat er nou wel eens? Ja, ze is er altijd. En dat bedoel ik wel zo.